Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Wat is de volgende stunt van Trump? Die ga ik voorspellen. En ik denk dat dat een aanval op Iran gaat worden. En dat gaat normaal gesproken de Verenigde Staten makkelijk kunnen doen. Ze willen daar Israël ook voor gebruiken. En dan zal met name het atoomprogramma van Iran zal aangevallen worden. Is dat voor de beurs iets vervelends? Ik denk het wel. Er is namelijk één ding waar Iran echt al heel lang mee bezig is. En dat is het oefenen en uitproberen of ze een vliegkampschip van de Amerikanen tot zinken kunnen brengen. En veel meer dan dat zal Iran niet proberen te doen. Maar ik denk dat ze er alles, maar dan ook alles gaan proberen om dat voor elkaar te brengen. Als ze dat lukt, dan zou dat een schrik van grote orde zijn voor de Verenigde Staten. Want ja, ze vinden en denken dat hun vliegkampschepen dat die onaantastbaar zijn. En ja, het is even de vraag of ze echt tot zinken te brengen zijn. Maar dat Iran een aanval zal doen op zo'n schip en het zal raken, ja, die kans acht ik aanwezig. En als dat daadwerkelijk lukt, dan zal ook de beurshandel daar enorm een schrik van krijgen en fors dalen. Want het zou betekenen dat de hegemonie van de Verenigde Staten niet meer onaantastbaar is. Want eigenlijk na de Tweede Wereldoorlog is het niemand meer gelukt om ook maar in de buurt te komen, in een oorlogssituatie, van een vliegkampschip. Het is wel in oefeningen gelukt, namelijk de Zweden is het gelukt om met een onderzeeër eigenlijk een vliegkampschip in een oefening zogenaamd tot zinken te brengen. Dat is wel gelukt, maar echt in een oorlogssituatie niet. En ja, veel meer wat ik al zei, Iran kan niet zoveel. Het heeft geen partij tegen de Amerikanen. Het kan hooguit met drones en met raketten proberen iets terug te doen. Maar echt de Amerikanen raken, dat is lastig. Wat Iran zal doen, is het zal proberen om Israël te raken. Dat zal dan de hoogste prioriteit van Iran zijn. Ik ben bang dat dit wel weer een extra stukje vuur gaat geven in het Midden-Oosten. Dat maakt het er allemaal niet beter op. Saudi-Arabië vindt het allemaal prima, want Saudi-Arabië en Iran zijn geen vrienden van elkaar. En Saudi-Arabië is het natuurlijk een doorn in het oog dat Iran in Jemen actief is. Dus in die zin zullen die ook wel mee willen werken. Het is ongunstig voor Oekraïne, want als de Verenigde Staten daar zo'n grote actie gaat doen, want dat is een grote actie, dan zal het betekenen dat wapens en munitie naar Oekraïne even niet meer zullen komen. Althans een deel van die wapens. Het grondleger van de Verenigde Staten zal niet ingezet gaan worden. Dus die middelen kunnen nog wel naar Oekraïne, maar met name afweerraketten, dat zal dan wel een probleem kunnen worden. Maar het betekent dat beleggers die denken, het gaat nu rustig worden, afgelopen vrijdag beurs omhoog, we hebben eindelijk weer rust, vergeet het maar. Die rust komt er niet. Die schrik van, en nu is er weer wat. De opluchting van, het is weer even over. Dat blijft nog wel even doorgaan. En af en toe is het omhoog. Ja, en dan lijkt het weer even rustig. En dan verzinnen ze weer een stunt. Het is of importheffingen, of Iran, of China, of importheffingen. En er is iedere keer wat. Dit is typisch Trump. Die leeft van de conflicten. En dat is niet anders geweest, dat is altijd geweest. Hij zoekt ze gewoon heel graag op, want dat vindt hij leuk. En dan is hij weer in het midden van de belangstelling. En daar gaat het hem eigenlijk om. En hij heeft geen beleid. Het is niet zo dat er echt een lijn in zit van dit willen we en dit willen we niet. Het is hapsnap als het maar de zaak in beroering brengt. Geen goede zaak. Maar we kunnen er helaas niks aan veranderen. Zolang Trump aan de macht blijft, zal dat ook zo blijven. En in Amerika is zijn macht nog zo groot dat hij onbedreigd aan de macht is. Het is zelfs de vraag of daar waar er criminele handelingen zijn in de regering, denk aan handel met voorkennis, is het maar de vraag of daar dan daadwerkelijk iets op gaat ingegrepen gaat worden. Want stel je nou voor dat daar op ingegrepen gaat worden, dan heb je nog kans dat hij met een pardon diegene nog vrijpleit ook. Dus ja, ik heb niet veel vertrouwen meer in de wethandhaving in de Verenigde Staten. De criminelen leiden daar het land
En daar leidt het land onder. Daar zullen we het maar ophouden. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Kan overigens alleen maar als je ingelogd bent in je YouTube-account. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.